Kalayaan 2022 rise towards the challenge of a new beginning. The world saw the gripping images of the pandemic and its life-threatening aftermath that until now we all continue to feel its effects in our family. Nos está celebrando no 124 aniversario de independencia de nos país Filipinas. E a mí masha contento con hope hende nga binang, hope oficiales, consulares e otro más Filipino nang con no special guest de Ohio, Dr. Budge Rivera. Masha contento, me agradeci Papa Dios, ko Aruba adonanos. Bong relacion ko nos tene semper, nos ta ang akinang payuda ora Aruba, Mr. Dinos. You have left your family, your country, your home to establish in Aruba, to contribute to a great extent to the economy of Aruba, especially in the construction sector and the health sector. On behalf of the entire Aruban community, on behalf of the government of Aruba, whom today are present the Vice Prime Minister, Minister Ursula Arens, Minister of Education, Minister Andy Cruz, and our Minister Plenipotentiary in Washington, Jocelyn Cruz, we extend our sincere appreciation for all your efforts, sacrifices, and support to our community as a whole. Vandaag voor de 124e Independence Day of de Filipijnen. Een prachtige dag voor iedereen van de Filipijnen en iedereen die daarmee te maken heeft. Wij zijn als ziekenhuis hier uitgenodigd omdat wij een groot aantal Filipijnse medewerkers hebben. Die ontzettend veel goed werk leveren en ons ook door de pandemie hebben geholpen. Maar ook nu enorm veel service verlenen aan onze klanten, onze patiënten. Een goed voorbeeld geven. Altijd extreem vrolijk zijn, enorm veel skills hebben. Dus ook de komende jaren hoop ik nog met heel veel van deze mensen verder te kunnen werken. En als waardering voor hun ben ik hier. Zijn wij hier met nog meer mensen van het ziekenhuis. Om te laten zien dat wij echt hen als heel belangrijk zien, maar ook echt waarderen als mens. En ook willen strijden voor hun vrijheid. En de vrijheid wat we over heel de wereld denk ik ook moeten blijven bevechten. Prachtige dag, goed opgezet. Mijn grote dank aan de mensen die het hebben georganiseerd. En die ook ons hier uitnodigen. Dus ik ben heel erg blij hier vandaag te mogen zijn. But the Filipino spirit is very strong. They're very hardworking, they're very resilient. They like family, they love their community. And most of all, their faith is really deep. Aruba, nos ta agradeci hope. Nos Filipino ta agradeci hope. Kubuso ng adonanos, kung ang motibo din nos kultura, nos mister hasi nos emfuerza, panos junto por semper. Danke.